Welkom in Marta's atelier. Onlangs kocht ik mij dit hier, olieverf van Winsor & Newton, en dit is traditionele olieverf. Dit is Terre Verte. En waarom koop ik nu traditionele olieverf wanneer ik alleen maar schilder met watervermengbare olieverf? Dit is omdat ik nergens Terre Verte gevonden heb bij de watervermengbare olieverf. Ik heb dit alleen maar gekocht nadat ik dit hier gevonden had. En dit is medium mix van Cobra. Dit zou traditionele olieverf tot watervermengbare olieverf maken. Wat zeggen ze daar nu zelf van? Doel: mengen met traditionele olieverf om het water vermengbaar te maken, zodat je geen schadelijke oplosmiddelen nodig hebt, zoals terpentine of terpentijn. Eigenschappen: maakt niet watervermengbare olieverf watervermengbaar, kan worden verdund met water. Dit heb ik nog niet geprobeerd. Laat de penseelstreek enigszins vervloeien. Ja, dat is waar. Maakt de verf vetter. Inderdaad, dat heb ik ondervonden. Verhoogt de glans en transparantie en is enigszins vergelend. Dus als je het met heel lichte kleuren mengt, dan kan het zijn dat je kleuren na een tijd toch wat geler worden. Vind ik niet zo optimaal, maar enfin. Ik heb hier wat van deze verf op mijn palet gelegd. En ik zal jullie bewijzen dat dit wel degelijk traditionele olieverf is. Dus als ik daar water bijvoeg, dan blijft het water er gewoon op liggen. En zoals je het ziet, ik kan het niet gaan mengen. Water en olie mengt zich niet. Dat weten we waarschijnlijk wel allemaal. Ik breng nog wat op hier op mijn palet. En wat ik ondervond wanneer ik daarmee geëxperimenteerd heb, dat is dat je ongeveer de helft verf neemt en de helft van dit medium. Want voeg je daar meer bij, dan zag ik dat de pigmenten niet echt meer gebonden waren. Ik zal het jullie dan tonen. Ik voeg hier. Ik doe het zo omdat ik dan zeker weet dat ik niet te veel bijmeng. Oeps. Nu meng ik dit. En je ziet, in eerste instantie mengt de verf zich niet graag met dit medium. Dus je moet het echt wel zeer goed in elkaar mengen. En je ziet het of je ziet het niet op video, maar de consistentie verandert wel van de verf. Dus nu ga ik zien. Als ik nu wat verf neem, kan ik nog wat water bijvoegen, aangezien je water mag bijvoegen.
En nu heb ik de indruk dat ik niet genoeg van dit product heb bijgevoegd. Dus ik zal nog een paar druppeltjes bijvoegen. Het is echt wel, ja, zoeken naar de juiste hoeveelheid. Soms heb je te veel bijgevoegd, soms wat te weinig. Het is best van een klein beetje bij te voegen. En als je ziet dat het nog niet lukt om met water te schilderen, dan kan je altijd nog wat bijvoegen. Je kan altijd ook nog opnieuw verf bijvoegen. En nu lukt het echt wel beter om met water te schilderen. Zoals je kunt zien. Dus hier was niet genoeg product bijgevoegd. Was nog altijd meer traditionele olieverf dan dit hier. Wat ik dan ook nog merkte, is wanneer je te veel bijvoegt, dat het dan ook niet meer lukt. Ik heb al gezegd, ik denk dat het komt omdat het pigment dan niet meer gebonden is. Ik weet het, ik kan het niet hard maken, maar ik denk het. Ik heb ook nergens gevonden hoeveel je nu juist moet bijmengen. Want ik zie hier reeds dus van die belletjes ontstaan. Dus ik zie hier het grijs van het palet doorheen de verf. En in eerste instantie lukt het wel om te schilderen. En dan denk je, oké, dat gaat. Maar na een tijdje... Hier een haartje in. Maar na een tijdje zie je hetzelfde ontstaan zoals je hier ziet op het palet. Dat hier allemaal, ja, plekjes komen. En waar je je ondergrond doorheen ziet. Dus het is wel goed om niet te veel van dit product bij te mengen. En aangezien ik al heel veel geëxperimenteerd heb met dit hier, zou ik zeggen de helft verf, de helft medium. Zeker niet meer. Begin met een klein beetje minder dan de helft. Gaat het niet zoals hier? Voeg dan nog enkele druppeltjes bij. En dan probeer je ook nog eens op een apart stuk blaadje of zo. Tot je ziet dat je verf echt wel watervermengbaar geworden is. En dat je niet te veel product hebt bijgevoegd. Ik heb dit nu gekocht om deze terre verte te kunnen gebruiken. Maar het is natuurlijk heel goed wanneer je bent overgeschakeld naar watervermengbare olieverf. Dan heb je waarschijnlijk nog heel veel restjes. En deze kan je dan gebruiken wanneer je dit hier, deze medium mix, daarbij voegt. Dus daarvoor vind ik het wel zeer interessant. Dit is hier van Cobra, maar ik heb al gezien dat er meerdere merken zijn
die ja, een bepaald product hebben die je dan kan gebruiken om van traditionele watervermengbare olieverf te maken. Dus ja, experimenteren zou ik zeggen. En hopelijk kan je al je restjes olieverf op die manier toch opgebruiken. En hopelijk zie ik jullie terug in een volgende video. Dag!